Een hele goede morgen. Het is zondag. Bij 9 of zo. Nou, het is in ieder geval vroeg. Maar ik kon niet meer slapen. En ik heb het warm. Ja, ik heb het warm. Het zonnetje schijnt al lekker, wasje draait al. En ik ga twee veel dingetjes halen. En dan ga ik filmen. En proberen in de tuin te zitten. Ja, heb ik zin in. Dus. En gisteren kwam mijn knolpower shirt binnen. En ja, sommigen denken, die is niet goed. Ik vind het zo leuk. En ik hou van roze, dus fuck it. Ik loop in een knolpower shirt. Dus ja, medicijnen nemen. En dan, let's go. Ja, ik heb nou mijn trainingsbroek nog aan. Ik ga dadelijk mijn korte broek aantrekken. Ik ben er ook nog. nou, het is een beetje anders. Nu ben ik aan het vloggen in plaats van Rasha. En nu kook ik dus weer mijn boodschappen naar Rasha. Lang verhaal. Geen zin om te vertellen. Maar wat ik vandaag ga doen is, we rijden nu richting huis. Ga ik me even omkleden en dan ga ik weer richting Rijswijk. Want ik ga bij mijn neefje. Nou, neef, zijn toernooi kijken. Alleen, ik moet me even omkleden, want ik zweet me echt de pletter. En ik heb het echt warm, want ik loop ook gewoon nog in mijn lange broek. Dus jij moet even. We hebben ons maar warm gekleed. Ik heb het warm. We hebben even een snelle standaard lunch. Maar ik ga het eerst even tussendoor mijn groentesoepje maken voor dadelijk. Het is een beetje laat al. De Boeddha beelden hebben straf. Ze heeft de andere kant gezet. Met de rug naar me toe. Oké. Bullshit. Rondje met vijf bezig. Zo, het is bij 7. Wow, overbelicht. En ik ga de vlog afsluiten. Nou ja, vlog. Ik heb niet veel gevlogd vandaag, maar... kop stond er niet zo naar, eerlijk gezegd. Nee. Dat komt naar aanleiding van het vlogje van Project A. Ja. Dus, maar goed. We hebben een lekker dag gehad. Maar het is een lekker woord ook geweest. En mijn hond is lekker in de tuin bezig geweest. En ik heb een beetje rondgelummeld. Dus ik ga ze lekker douchen. Haartjes wassen. Opruimen. Vlogje editen. Dan ga ik lekker naar mijn bedje toe. Dus, bedankt voor het kijken. En ik zie jullie volgende week weer. Hoop ik. Gezellig.